Hangen, hebben die controle en ons eigen principal. Zit van ons al niet, dat hier veel in steekt. Bierman, ze zijn op één ontvuld. En voor van nu wel doen en gewoon de spanning een beetje opvullen. Zit keer zoiets dat we samen onze prins kunnen gaan onthullen. We zien nou, daar staat de ene bier, die heeft een ander plekje aan, met andere kleuren. En dan wil ik dit keer vragen om hier plaats te nemen. En dan wil ik hier, wat ik allemaal de hoogste en belangrijkste aandacht. Want nu weet ik gebeuren, politiek heb ik eens naar boven. Mag ik van allemaal de muziekgezelschappen en ik heb al die grote roffel. Mag ik het voorstellen, en ik kom het samen met mezelf doen. Vooral ik nog niet geoefend. Met het masker vanzelf af. Zijn vurig, Mark Morren! Ik wil vragen om te beginnen met de chauffeur te onthullen. Kom eens staan. En dan ben ik, als ik dat zo zeg, zelf. Maar we kunnen roepen alsjeblieft. De chauffeur van dit jaar is zijn eigen werknemer en collega Piet Oproep. En onze Pietergodsuniversiteit, dat zijn eerste adjunct voorstellen. Mogen we de roepen alsjeblieft van die te komen. Hier zijn vurig adjunct nummer 1, Niels Sommers. Ik wil de principiërs en beleidingskundigen een geweldig veel applaus en compliment geven. Want hier komt onze tweede adjunct. En het is nog nooit in de geschiedenis van de wereld voorgekomen. Hier komt Lennart Rapsappels. Een aanprins der adjudanten. Wenn wij denken dat Pieter wil gekken. Hier is het vurig, kom even naar voren. Maar meer instelling. En het volgt mij. Hier aan doen. En nu komt het moment om onze Pieterprins te gaan installeren. En nu staat vurig Prins
volle zaal getrokken om even hier rustig met dich te kunnen praten. Wie chic is dit voor dich? Ja, het is gewoon geweldig. Ik heb natuurlijk al een aantal vastelovens metgemaakt, maar nooit in de rol van Prins. En ja, dit is gewoon mega. Dit is ja, zo schoon vanavond. Du bent een tijdje lid van de Raad van 11 van de Nuil. Maar is dit dan toch een droom als ze altijd nooit gekeken is? Misschien een clichévraag. Ja, zeker is dat wel. En daar droomt ze toch wel een keer van. En zegt ze van, oh, dat Prins, dat lijkt me toch wel een keer mooi. En als ze zich dan komen vragen, en ja, dan gebeurt zoveel, komt zoveel in dit los. Maar ja, wie nu ook zo'n avond wie de nacht van de nieuwe. Het is gewoon genieten in volle teugen, echt gewoon. Je hebt dat ook redelijk goed geheim kunnen houden. Ik heb begrepen dat er zelfs valse uitnodigingen zijn verstuurd. Maar wie is zich dat geluk? Ja goed, ik moet eerlijk zeggen dat ik het geluk heb dat ik een paar jongens als adjudanten meekreeg. En dat we een heel goed plan op hebben kunnen zetten. Want ja, het is niet zo erg dat ze al bekend is als ze uitgeroepen weer zijn. Ja, het is dus godzijdank geluk om het stil te kunnen houden. En natuurlijk hebben we op het gastenboek en alles gehad. Ja, je hebt bewegingen gemaakt dat mensen de andere kant op gingen denken. En ja, dat is dus vrij goed geluk, zo'n. Ja. Maar met die adjudanten en zo, dat gaat dus ook eens aan de hand, want er zit zelfs een aardprins bij een van de adjudanten. Vertel eens even. Nou, ja, inderdaad, Rob Schurpkes is een hele goede vriend van mij. Eigenlijk door Rob ben ik ook bij de UL gekomen. Die is inderdaad adjudant als aardprins. Ja, en een betere adjudant kan ze zich niet wensen. En een man die ja, heel veel van de vastelovend af werd. Ja, een hele goede vriend. Dezelfde humor heeft. Ja, het moet gewoon een gezelschap zijn wat bij elkaar past. En ja, daar hebben we heel goed naar gekeken. Nee, is er nog geen angers bijzonders aan de hand? Want neven onze camera van RTV Remuin lopen ook nog andere camera's achter zich aan. Van je misschien landelijke bekendheid? Ja goed, ik heb begrepen dat ze een documentaire aan het maken zijn om de vastelovend in Limburg in kaart te brengen. En eens een keer vanuit een ander leegpunt te laten zien. Nou, de weken gaan nu voor dich beginnen. Wat is nu, ja, er komt van alles op de kaart, maar wat kijkt ze nu met name naar uit? Ja, eigenlijk nog eerder evenementen. Als ik zie ja, wat allemaal op stapel staat, ja, kijk ik eigenlijk overal naar uit. We gaan ja, morgen over de interne presentatie, het bezoek aan de aardprinsen, dat schijnt heel leuk te zijn. Ik laat me verrassen, maar ik heb overal zin in. Laat het op de gang komen, dit is ik van harte gegund, een hele schone vastelovend en we komen elkaar zeker tegen. Nog een hele fijne avond, dankjewel. Ja,